naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Goeiedag kijkers en volgers van Kulturu TV. Dit is een nieuwe aflevering. Mijn naam is Valentino Landveld. Vandaag gaan we in gesprek met een heel jong Surinaamse kritische burger omtrent de politieke ontwikkelingen die plaatsvinden in Suriname. Wie dat is, gaan wij zo zien. Wij komen zo bij u terug. Zo kijkers en volgers van Kulturu TV, we zijn terug. En ja, u ap abrada in beeld zo apwang Shatakinanging. Een jong kritische burger, abrada schreef de ontevreden naar een bepaalde politieke ontwikkelingen. Sa even pressie in Suriname. Maar voor u in een gesprek, moet abrada Barua Odi en stel voor Sumana Eng. Goeiedag broer, je mag stellen voor en tegen de volgers Sumana you. Yes, Mina Sion. Ik ben Suriname en nogmaals ja, ik heet jullie welkom. En ik ben een Surinaamse burger. Zij ook tranga. Met moeite na kondre voor chara kondre gwafisi. Je hebt chara kondre gwafisi. Maar er zijn bepaalde ontwikkelingen, zij stellen me teleur. En ja, het is soms goed om over die dingen te praten. Oké, en Juna afos jongwang sa u ap in beeld, u apwang aantal bigiwang, want u kritische burger, volwassen, maar Juna wa young boy en je schrijft jongwang, chitak no, asani ne waka, asani ne wandel en je kon fu giu mening. Maar fos u go in een gesprek, fos u ko apwap chitaki, ik had tegen des maar ook toe, sumana je naar school gaande of je hoor bezig naar je eigen business. Nou, ik ben afgestudeerd na Tinner. En ik werk. Ik hou me bezig met zeg maar basiskaart van Suriname. Ja. Oké, maar heb je een ander beroep dat je uitoefent? Is het alleen school of heb je tussentijd je eigen business opgestart? Dus ik heb geprobeerd om eigenlijk in de landbouw te gaan. Isabi. Ik doe landbouw graag. Dat na echt was aan Sami lobby, toch? Landbouw. Maar het is niet gelukt omdat je hebt grond nodig, je hebt financiële middelen nodig voor mijn start wansani, toch? En dus aan dat mino abi, toch? Als afgestudeerde natener, je neemt beschik over de dat. Vooral if ik me uit een gezin pe, zeg maar de ouders vinden bij op de dat kio. Want trouwens, samen doen we ook in een studio. Ik help iemand met studiowerk. Met je pa man tekpoku op en video editing, foto editing, dat soort zaken dat me doe. Maar die dingen doe ik om rond te komen. Want if nou wat ik nog moet doen in Suriname, you know, kom uit. En ik denk dat je schrijft sabasan dat. Oké, jullie jongwang mo actie je afvraag. Wat vind de politieke ontwikkelingen de laatste tijd? Je ziet dat asani ne waka, money elas in staatkas. Brede is schaats, wallo soort zijn even pressie, fraude op alle soort afdeling en je ziet dat asan ne wandel, je here baka een familie taken, je here baka oneenigheid, discriminatie, even pressie ook toe in het parlement, de manoma dit op alleen. Maar jullie qua jong Suriname burger, sana je bevinding, sana je mening omtrent de politieke ontwikkeling, sa even pressie in Suriname de laatste tijden. Dus die look alla de sansepsano, alla ding sansa we mek no de probleem. Zeg maar corruptie, schaarste van goederen, brood, om een soort sanne de schaars, de prijzen kring in de winkel. Dus aan dat eigenlijk naar gevolgen voor san eigenlijk creëer in het verleden, toch? Het zijn schakels. Dus een probleem nee, ontstaat gewoon. Uit het niets dat we een probleem kunnen. Het zijn schakels die ervoor zorgen dat uiteindelijk als we de zo aanvassen dat anego boom in een country.
En ik denk dat die schakels aangepakt moeten worden. Want bijvoorbeeld, je kan iets aanpakken nu. Laten we zeggen, corruptie kan je aanpakken bijvoorbeeld. Maar if you know, zorg goed dat bijvoorbeeld asansa creëer a corruptie. If you know ruim asan dat op, dan asan dat o zorg goed dat de nieuws maar zij je potko in een systeem. Dus maar dat de corruptief bezig ook toe. Dus dat het misgaat in het land. Ik denk niet dat het iets van nu is. Toch? Het is iets van een aantal jaren geleden. Ik weet vanaf 2010 ben ik echt actief bezig geweest met het lezen van nieuws. Ik begrijp bepaalde zaken. En tegen de ontwikkelingen. Dat is de ontwikkelingen voor de afgelopen, we zijn nu in 2022, de afgelopen 11 jaar bijvoorbeeld. Daar is bepaalde besluiten tikkie. Goede besluiten zijn genomen, maar men heeft niet ervoor gezorgd dat bijvoorbeeld een nieuwe regering komt. Dat de mij go door naar de sandat. De mij stopt alle de sandat en ze gaan met hun eigen agenda verder. En dat zorgt ervoor dat alle de boons aan Sawansma bewaan doen. Alle de sandat je laat ze achterwege, toch? En dat is iets wat vaak in Suriname gebeurt. We hebben geen strategisch plan die we jarenlang kunnen uitvoeren, of zeg maar generaties lang kunnen uitvoeren. Dat ervoor zorgt dat Suriname uiteindelijk zal profiteren ervan. De maar ik doe, ik creëer eigenlijk een hype. En dus mij tak eluko amadis doe zo aan. Dus aman boom. Aman hij is goed bezig. Toch? Maar het is tijdelijk. Toch? Bakawan pisting. Uno die na hype vast aan dat moro. En een paar voorbeelden van die dingen zijn bruggenbouw, de passisa de mij meki. Toch? En dan tak de dat no defanodu. De dat defanodu. Maar die dingen zijn geen dingen die ervoor zorgen dat Akondre produceert. Toch? Want als de man investeert bijvoorbeeld in Trasani, dan zou kan zorgen dat we produceren. Dan denk ik dat we uit bepaalde problemen zouden komen. Toch? En om een voorbeeld te geven. We hebben zoveel rijkdommen. Toch? En altijd met dat we hebben zwart goud, dat is aardolie. Toch? We hebben geel goud, dat is het goud dat we kennen. Maar wat de go-to zou we verwaarlozen helemaal. Dat is groen goud. En met groen goud bedoel ik landbouw. Landbouw is iets dat we veel verwaarlozen. Als het aan de overheid ligt, toch? Dan kunnen we niet rekenen op landbouw. Bijna alle de succesvolle landbouwbedrijven zijn particuliere bedrijven. Als je gaat kijken, de moro biggie landbouwbedrijf in Suriname. De bedrijf dat is een particulier bedrijf. Toch? Ik heb altijd mensen gezegd van Nederland is qua oppervlakte kleiner dan Suriname. Toch? Maar de oppervlakte die Nederland gebruikt om landbouw te doen en de oppervlakte die Suriname gebruikt om landbouw te doen, die van Nederland is veel groter dan die van Suriname. Toch? En Suriname is zo'n vruchtbaar land. Waarom investeert de overheid niet zwaar in landbouw? En wanneer ik bedoel met, wat ik bedoel met zwaar investeren in landbouw, is dat de man tap alle schakel de man investeert. Niet alleen je geeft maar money. Dat hier heb je bijvoorbeeld 10.000 SRD of US dollar. En je bent van plan een landbouwbedrijf te starten. Sorry. Je kon dan een soort businessplan. En de mij geef je money. En daarna is er geen controle meer. Toch? Dat zei ze. Dus maar gebruik een deel voor aan money. Geef aan landbouw. Maar een groot deel gaat gewoon in hun zak. Toch? Dan heb je bijna niks gedaan. Toch? En iets wat ik ook altijd heb gezegd is, eigenlijk soms de mij investeer verkeerd. Want is dat voor zij? Kijk, ik ben van Naten gekomen, toch?
En die me op natin, me vraag waan grond aan. Ik dacht van, hey, kan de me opgelukkig als aan go snel? Want je snapt dat de dat nee, go snel. Oké, me zit ook eerste jaar als aan no go. Ik werkte bij een security bedrijf. Tweede jaar, baka tweede jaar dan ik go naar bank. Dan heb ik aan de bank gezegd, aan de bank me go. Ik ben naar verschillende banken geweest en ik heb ze aangeboden. Ik heb ze gezegd van, kijk, ik weet dat de bank gronden heeft, toch? Van mensen die jullie hebben ingetrokken, omdat de man op de man los de man money af, toch? En de grond dat meestal is boezig, de man doet niks naar de grond. Dan is stel voor dat geef mij de toestemming om daarop te werken, toch? Laten we zeggen, met krimajari en met bewerken grond met prani. En dan kijk ik of ik binnen 2 of 3 jaar eraan toe kan komen dat ik kan aflossen, toch? Dat een bedrag zou ik actie voeren grond, dat ik kan lossen bedrag. In de 2 of 3 jaar dat ik kan lukken, dat ik kan lossen bedrag af binnen zo'n jaar, toch? En baka dat dan agrong ik kodef niet. Maar die banken staan niet open daarvoor. De man direct, de man was cash. En dat is iets dat Suriname achterhoudt. We hebben geen geloof in onszelf. Toch? We hebben zelfs geen geloof in onze eigen munt. En daarom, als je voor akkoord schrijft, je ziet dat hij broeien helemaal goed. Want we hebben vertrouwen in onze eigen money. We hebben vertrouwen in valuta. We willen alleen maar euro's en US-dollars zien. Toch? Maar dat is logisch. Je wilt iets dat waardevol is voor jou. Iets dat meerwaarde heeft. Maar we moeten gaan begrijpen dat als we pak de schakels aan, dan moet zorgen dat bijvoorbeeld SRD een kiezenwaarde bakken. Dan nooit gaan we eigenlijk dieper in de put. Toch? We graven eigenlijk onze eigen kuil. Toch? En daar aan die dingen moeten we gaan werken. Oké, stel je voor, je kiest agrong en nu IBD in een landbouw en je accepteert door landbouw, moet je goed investeren in een mes, chemicalen, middelen om insecten te bestrijden en zo. Maar ten aanzien van een koersstijging, ik bedenk dat ik de haalbaar is. Wat? Een vicepresident bij mij qua uitspraak taki, amambo mek moeite tak akkoord saka. Maar wanneer reden hoort hij ook toe NPA-president geef aan taki akkoord normaal saka tak. Een drukje op de knop. Ja. Dus anomasaka zo makkelijk, lik van onelijk burger denk je. Maar als je baka een aankondiging voor een vicepresident, ook doe een best tak akkoord saka. En nu je ziet dat je akkoord de 28 zoveel euro bijna 29. Van je pakken aan in attenditie if je bent bezig naar een landbouw. Zou het haalbaar voor jou zijn? Kijk, dat is een vraag die je eigenlijk niet zo gemakkelijk kan antwoorden. Omdat ik wil even over Asanfo akkoord. Asanfo akkoord. We weten allemaal dat vraag en aanbod bepaalt de wisselkoers, toch? En Suriname no, echt een grote. We hebben niet veel producten die we exporteren, toch? We importeren meer. En dat is een van de grootste factoren dat ervoor zorgt dat akkoord is tang gomoro hier. Want de vraag naar US-dollar is groter, toch? En we moeten telkens meer SRD neertellen voor valuta. Dat zorgt ervoor dat de koers omhoog gaat. Om terug te komen op je vraag, van mijn bo pak je aan voor behaling, toch? En hoe ik het zou aanpakken. Kijk, landbouw in Suriname. Los van de particuliere landbouwbedrijven. Maar landbouw in Suriname is heel ouderwets. Toch? In het buitenland zijn die mannen veel verder. Toch? Die mannen hebben bijna voor alles een oplossing. Zelf bijvoorbeeld als je insectenplaag hebt binnen je aanplant. Hebben die mannen oplossingen om ervoor te zorgen dat je zonder chemicaliën ervoor kan zorgen dat je aanplant aanpakt en dat je gezonde organische groenten en vruchten kan telen. Toch?
En die dingen, wij moeten gebruik gaan maken van die dingen. If not, a traditioneel manier we prani. Toch? En denk je van dat we bij chemicaliën voor kostpoitet op de groenten en vruchten. Dat uiteindelijk heb je een situatie waarbij je alleen maar ongezonde groenten en fruit verkoopt. En je hebt dan weer te maken met dingen die je moet gaan importeren om in je landbouw te gebruiken. Dat bijna doen. Sowieso gaan er een paar dingen zijn die je gaat moeten importeren. Want we produceren niet alles hier in Suriname. Maar we moeten proberen om die dingen te beperken. Toch? Sorry. Om dat naar het minimale te brengen van... als aan dit onoma mekja, dan gaan we dat importeren. Maar heel veel dingen kunnen we zelf hier produceren. Toch? We hebben laboratorium. En dat is wat ik bedoel, we investeren verkeerd. Want als je investeert, en daarom is het de regering moet zwaar investeren in de landbouw. Toch? Dan na alasansa al landbouw op van doen, in de zand dat hij investeert. Want kijk bijvoorbeeld als je kijkt naar Nederland, toch? Die mannen hebben zo zwaar geïnvesteerd in Nederland. Dat ze bijna van alles daar hebben. En ze proberen van alles te telen in Nederland. Ze proberen zo min mogelijk te importeren van het buitenland. Toch? Waarom? Omdat je maakt jezelf afhankelijk van het buitenland als je gaat importeren van het buitenland. Toch? Want als de mannen produceren sans je op van hoe doe je dan? Dan zit jij nu met je handen in het haar, toch? Dus, als je investeert op alle deze dat denk ik van dat u kan pak asan moro boen aan. En ik heb voor heel veel dingen binnen de landbouw heb ik mijn eigen oplossingen. Maar je kan niet starten. Want in een kapitaal, in een grond, waar start je? Oké, omtrent a kapitaal, sowieso is het moeilijk, als man ondersteunen, makkelijk de omtrent de situaties. Hoe moet ik het zeggen? Het is moeilijk betrouwbaar te zijn. Maar ik maak ooit een stap dat kom go naar overheid, de man zei go voor grond affaire, voor doen aanvraag dat de man kan power you, like jong sranamang, voor kan start your business. Ik betrai asan dat ik bij eerder. Baka die ook mopo na bangi. Ik heb geprobeerd, ja. Ik heb brieven geschreven naar de VP. Ik heb brieven geschreven naar het kabinet van de president. Minister van Landbouw en Veeteelt. Minister van de Kara-ministerie dat die GBB, grondzaken. Maar ik heb nooit antwoord gehad. Toch? En dat is bijna te verwachten, maar ze zeggen nooit geschoten is altijd mis. Dus je probeert met de hoop dat ik toch de man val op toch naar de man. En ik heb die man ook mooi netjes uitgelegd wat ik van plan ben. Maar de man, nee, schenken aandacht die. En wat gebeurt er? Je landbouw is iets waarvan ik hou. Nou, vanaf Chimang, Chinting, misaptak, mi pa doe landbouw, mi mij doe landbouw. Toch? Nou, als ik sami grow, nou, als sami lobby, toch? En ik wilde dat graag doen. In asan dat ik wil godoro, ik wil een carrière in landbouw. Maar uiteindelijk, als je te maken krijgt met zoveel bureaucratie, toch? Dat hier in de gemotiveerd worden voor godoro naar landbouw. Want uiteindelijk, dat zei ik op zo. Maar abif creëer optie nou voor zoeken money naar een trapressie. Voor later ko investeren in een landbouwbakka. Maar dan krijg je een situatie waarbij kan de midoro 40 jaar en dan me abba money voor investeren in een landbouw. Bij een jaar doe aan landbouw. Maar dan heb ik niet meer diezelfde motivatie meer. Dezelfde vibe meer voor doe aan landbouw. En dan doe je een plezier. Kan de doe moro schrijven, want kan de met een hertra optie zijn voor helemaal in een drive dat hij, toch? Dus en zo gaan er heel veel talent verloren in Suriname, toch? De regering ziet dat niet. Er wordt alleen gezegd van we gaan in de jongeren investeren, maar meneer, meneer Zabef you maar meneer, je per mij investeren in de jeugd, want er is
give me if one president pe mi kan go nanga mi idee dat de matak ai eluko ja so power. Mi no saba president. Toch? En ze komen ook niet naar ons toe. Toch? Als ik bedoel van luko naten mi man. If je luko naten, toch? Dat je dat daar begint de verwaarlozing al van de jongeren. Toch? Want die meer bij de naten. Te luko a onderwijs. Je zegt luko tak bijna materiaal no def. Gide ching voor de ching kan dus dat de moest doen. Toch? En alles schrijft nee upgrade. Wanneer je afgestudeerd bent van naten, toch? En je wil ook bijvoorbeeld naar een bedrijf. Bijvoorbeeld bij Italië of Cooldeepsing of noem maar op. Wanneer je daar gaat werken, je solliciteert de man take you. Moet je weer gaan leren werken, want wat je hebt geleerd op school is zo ouderwets dat die mannen het jarenlang niet meer gebruiken. Toch? Dus je hebt go upgrade bakken. Dus daar zie je van de mannen investeren in de jongeren. Terwijl Luko, je hebt landen, je ziet dat de mij zorgen dat de atchingen kiezen in een bepaalde richting. En mij atchingen dat de kiezen ondersteuning. Toch? En de bedrijven zijn actief bezig naar de score. Zorgen dat de score goed afgestemd op het bedrijfsleven. Maar dat heb je niet hier in Suriname. Mensen in die particuliere scholen, bijvoorbeeld als UNASAT, Minasa PTC na een particulier score. De soort score dat die goed afgestemd op een maatschappij. Maar dan moet je ook weer valuta's gaan neertellen. Zie je dat, heb je dan weer dat ze daar valuta vragen. De vraag naar valuta wordt steeds groter. Je begrijpt? Dus alle is aan dat is zorgen dat akkoorden en daarom ben ik aan het begin. Het zijn schakels die ervoor zorgen dat dingen misgaan in het land. Oké. En als we dat mogen weten, je doet aanvraag naar bangi voor de man power in een pisgrond taki. Je kan ontplooien activiteiten, je gaat naar overheid, de man no jep je maar een sabe de je drink in zo'n district ibewan, zo'n district inspireert dat na dape me wan investeren of daar wil ik mijn landbouwproject opzetten. Ik heb 2 districten in gedachten. Marowijnen en Saramaka. Dus nou, dit 2 districten dat hij. Maar als ik mag kiezen tussen die 2, dan zou het Marowijnen zijn. Ja. En Marowijnen inspireert je meer om te investeren in landbouw? Ja, omdat Europa is ook dichterbij, toch? Van Marowijnen. Dus het is makkelijker voor mij om daar te produceren. En if me produceren en later me door een punt per me exporteer, dan is het ook makkelijker voor mij om te dealen met Europa. Toch? Maar dat maakt niet echt zoveel uit. Maar mij persoonlijk loopt Marowijnen morgen voeren, omdat ja, Marowijnen nou een district per me bedden vanaf kleins af en voor mij vanaf 5 of 6 jaar ook naar Saramaka. Dus naar de 2 district per me grokong en ik heb de district dat vruchtbaar is. Dus daarom kies ik voor die 2 districten. Oké, je uit je mening, maar tegenwoordig gebeuren er allerlei dingen, vooral jeugdcriminaliteit, het gedrag van jongeren op social media. Tot slot geef ik je de gelegenheid dat je jongeren kan motiveren. Misschien heb je iets speciaals om aan hun te zeggen wat hun gedrag op social media en jeugdcriminaliteit is niet een trend in Suriname. Dus ik geef je de gelegenheid dat je zegt je mag doen. Zo, nou een aantal zijn niet haal dat we aanhaal, social media aanhaal, jeugdcriminaliteit aan, toch? En die 2 dingen wil ik apart bespreken, omdat je hebt social media, toch? En gedrag voor de jongeren op social media. Bijna, je kan niet echt, je kan die mensen niet serieus nemen. Toch? Omdat, eigenlijk soms na kick de mij broko. Maar soms je ziet dat ze niet door serieus. Toch? Wat ik aan die jongeren zou zeggen, zij stelde aan op social media of het ik social media like een dagboek of het ik social media voor bedrijfsma of pleeggewelden. Ik zou zeggen, social media is digitaal. Ja. Is een digitaal leven leid je daar. Toch? Maar in een real life, social media no maar je hebt je.
Kotak, if nou money je make thing, dan zeg ik van oké, doe. Toch? Want dat to dek tamarafi, dat to omeki in jouw asani. Toch? Dat no meki sribanga ligi bere. Maar if je neemt no money thing, in real life social media no je PR. Dat wat ga je doen? Te want tackle met je in a social, in a real life. Dat je go creëren na social media, je go put alla je limit op social media en dan gaan mensen je uitlachen daar. Want social media is na kick de mij tek drapen, next no serieus to drapen. Maar in plaats van je go naar social media, dat liever besteed je tijd anders. Je kan heel veel leren. Look hoe fossi, abe zo moeilijk is maar voor leren wansan. En mensen waren zo leergierig. Dus maar bij een leer, dus maar bij een sap lezen, dus maar bij een sap schrijven, dus bij een sap teri. Toch, de bij een leesboeken, de bij een sap bepaalde sani. Mensen waren echt leergierig. En het was moeilijk voor hun om naar school te gaan. Maar nu hebben we internet, toch? Je hebt alle informatie in je hand, toch? Alles aan zij want sabi je hebt in je hand. Dat in plaats van gebruik attein dat die, voor op social media, voor post want sansa belangrijk, want sansa no de want toegevoegde waarde, giu of want trouwen. Dat betreft ik gebruik attein dat die voor leren want sani. Want kijk een simpel voorbeeld. Je kan leren coderen, toch? En wanneer je goed bent daarin, je kan programma's maken. Soms je kan op je eigen bedrijf, toch? Soms je kan go rokogi once, maar de mijn actie een bepaalde expertise. En als je kan laten zien van, hey, ik heb expertise dat ik heb door Sandisi, dan de mij take you in dienst. En straks gaan die zulke jobs de best betaalde jobs zijn. Dus ik zou zeggen van in plaats van go naar social media, go potuan los aan vies refi. Dat beter, ik gebruik attent dat ik voor leren aan. Toch? En om te komen op het andere wat je zei, a criminaliteit. Look, bepaalde maar ik gebruik een excuse die staat ja, mina proko, mina up money, isabi, en no press no take me in dienst. Toch? Ik kan tak de maar appleteren. Maar dat is geen reden voor jou om de criminele pad op te gaan. Toch? Want je gaat naar criminele pad, na om een probleem je gaat poteren. Toch? Sma ook kriet op je ding. Sma je maakt sma pina, pede no be pina. Toch? Want look, me begrijp dat de man zei go in een wereld dat bijna de man ne broko de ede na bepaalde samoro. Maar in real life, te wansan take you school to sroto you of like how agent could take you. Toch? Je hebt een probleem, gitrasma. En ik vind van, if you man nanga you pa make so furu moeite voor, make ik kom bigi toch. Je door een bepaalde leeftijd pe ko begrijp, sana alibik bij op verstaan money. Dan me e bribi tak, you aba vermogen ook te voelen. Denk je boon tranga. Voor fenwa optie voor maar make money. Want voor make money optie la jere. Is je alle de man say ser worse ja zo. Na optie de mij creëer de man refi. Toch? Je hebt massa het doe bepaalde hustle. Toch? Na optie de mij creëer de refi. In plaats de man go naar criminele wereld. De mij creëer een optie de man refi. En geloof me maar if ik go naar een presie kota kidnap money scare helemaal toch. Dat ik go naar was massa abi. Ik tegas maar tak boy me fuck up helemaal, ik heb niks. Ik kreeg no to gas maar. Me brief tak yo fen je pierre. Yo fen je mine brief tak adesso tak ino fen je pi. Aan de andere kant zeg ik ook de overheid zou meer werkgelegenheid moeten creëren. Ik ben altijd voorstander ervan geweest van harde aanpak in de zin van laat het zo zijn dat het verplicht is om naar school te gaan. Toch? En als je verplichting, dan zorg je dat je gratis voor naar school. Toch? Pura inschrijfgeld voor lagere school. Zeg maar tot de milo. Toch? Make dat chingo naar school op een bepaald niveau. Als je niet naar school wilt gaan, dan geldt er dienstplicht voor jou. Dan zou je zien dat er minder jongeren zouden zijn die hopeloos zijn in het leven. Want believe me, if je gaat naar de criminele wereld, dan ben je een beetje, dan ben je niet een beetje, dan ben je hopeloos toch. Ja toch, want if you about de kati voor go in wama also.
denkende van tak je vindt wat optie en dan kan wat kan misgeven, dan ben je hopeloos. Want op het moment je denkt wat trauma of zo, je nou al lijkt. Toch? Dus de regering zou dat kunnen aanpakken door dat voorbeeld dat ik heb aangegeven. Dat je gaat naar school tot een bepaald niveau. Als je nou gaat scoren, dan je gaat naar legere. En het laatste wat ik wil zeggen is, er is een landbouwproject van het Nationaal Leger op Saramaka. Toch? Nou, een project zijn, om eerlijk te zijn, met ondersteunen het project dat die. En als ik de president zou zijn, zou ik ervoor zorgen dat een project dat bude moro bigit dan leksa adde. Omdat zij de je pai de zo dat die. De zo dat die ne doet om zich voor ons aan jere. De massa je ne gebruikt, zou je kunnen opdragen om voor een landbouwproject dat die. Toch? Dan kan je ervoor zorgen dat er groente op de markt komt. Toch, dat goedkoper is voor de mensen, dat de mensen dat kunnen permitteren. De man bij kwik voeren toe, voor mij ze hadden ook koeien en varkens daar. Zo zou je het makkelijker voor mensen kunnen maken om aan voedsel te komen. Dat nou af de laatste Sansambewan-taki. Ik zou de regering adviseren om het op te pakken en het in het groot te doen. Ik denk dat de onmogelijke regering. Want je paai de zo dat ik ba. Je ano taki ne paai. Na masa je paai ba je tijden. Maar tak ook me paai. Je dan go naar landbouw. Toch? Ja toch dan. Obe ap moro. Boenkop groente na fruit na vlees kides matapamara. Yes. Oké, dankjewel. We gaan tangi tak ibang op een chatgesprek. Nanga Kulturu TV. Sowieso. Zo kijkers en volgers van Kulturu TV, we zijn aan het eind gekomen. Oeiere de mening voor Abrada, een heel jong, kritische Surinaamse burger. Vergeet niet, blijf ons volgen, blijf abonneren. Tot de volgende keer. Suriname altijd dichtbij, je sap vat toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Degi Sofia, Flora commit nieuw weer. Bronzy Albina, Ina stil meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri Koroni, komit Saramaka. Matare Didoti, komit Patamaka. Dape go she's ana beautiful. Dape go she's ane. Waar ik me thuis voel, ook aan mato, te ook maar blij doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen. Maar we kom baka strana. De voorbereid boem, oesrefe viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Hoe kom baka strana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Zo een rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoef
peti baka. E wana trase wan koe si baka. Ubegi papa, uye si mama wata wanshi ya faya leti baka. Trana mushai, was peti baka. Begi God of knapa u fesi en baka. E wisi fara, maya baswaki. Taora lobi in you ati. Oh your fatherland, Suriname is your fatherland, yeah. Fatherland, Suriname is your fatherland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangi tranan. Dat me biggest par no komita date mi gripi. Who want chin san food de chief me kanyang. En de wan sana Europa o me yari etang. Ma fils de srefi le kwan jaja trana man. Uno hor not lo, tambri pinu srefi. Una de west trana man. Fatherland, Suriname is your fatherland, yeah. Fatherland, Suriname is your fatherland. Suriname altijd dichtbij, je zat vatten in Meati, Srana.